In de oorlog werd het keertsen nog populairder als daarvoor in Friesland. Nog meer helden en mythes ontstien op het hillige chocolaan. Wat weten de oud-keertsers nog van die oorlogsjaren? En wat gebeurde er in 1942 door het strijdmalie spelen in de verbeerne kleur oranje onder het eeg van een hege Duitse officier? Ik kreeg op zijde gelijk een bal van Jan Roordenhuis. Ik dacht, een mooie bal, ik dacht, die sla ik in de tribune. Ik sloeg finaal mis. Ik kan me wel herinneren dus dat die knapen dus met het oranje shirt het veld opkwam. En toen ging er een gejuich op. We hebben van beurten opgegaan, we hebben van beurten om beurten hebben in het park zien. Laat me voorin dan ik weer achter. En het woon net. Maar zij wien ik 4 wat beter als wij. Hè? Mensen merken dus aan allerhande dingen dat het oorlog weer, de tijd waar 40 minuten vooruit zet voor dadelijk in het begin. Maar Frans merk ik nog heel concreet dat het oorlog weer, misschien weer het belangrijkste wel, dat er in Frans een garnizoen kwam van de Duitsers. Dus ja, de Frans die zegen ik alle dagen die Duitse soldaten en officieren er omstappen, dat we jetten bij het duistere beeld. Er waren in Frans een luchtdoelgeschut geïnstalleerd om de Engelsen mooi te bestoken. Dat wisten de meesten vanzelfs ik. En de dreiging was misschien wel heel fysiek en heel concreet. Doet in april 1942 het centrum van Frans getroffen waren door bommen. Het is net heel duidelijk waar die bommen bij kwamen van de Engelsen of Duitsers. Er waren gelukkig geen delen, maar er waren wel flink materieel skiën. Ja, en dan komt de oorlog vanzelfs wel heel dicht bij je. Eén ding die ik echt bevorderen was door de Duitsers, dat was sport. Paste misschien ook een beetje bij de ideologie van sterke, zoene mensen en daar kon sport vanzelfs om bijdragen. Maar een belangrijke reden dat sport eens propageerd was, dat het de mensen aanhoudt van de duistere zwargen en de duistere noorden. Ze hebben een uitlaatklep in de sport. We zagen dat hier een Duitse soldaat, een Duitse onderofficier op staat. Dus de foto laat zien dat ik op keertswedstrijden de Duitsers heb blijkbaar zien lieten. En dat heeft het gevoel voor vrijheid, en dan zeg ik het maar heel voorzichtig, vanzelfs net vergroten. Van 40 naar 44 groeit het ledenaantal van die 7500 in 40 naar 10.000 in 44. Een groei van een trede. Meer leden en grotere publieke belangstelling en meer mensen die van sport dienen. En dat vonden de Duitsers prima. De wedstrijd, kortweg PC genoemd, is een gebeurtenis in Friesland. Veel mensen regelen hun vakantie ernaar. Na de eerste toestraap stapt meester Bersma met de prijswinnaars van het vorige jaar in een open landauer om een rondrit door Franeker te maken. De tocht eindigt bij het Chocolaan, waar zo'n 6000 mensen een hele dag in de ban zullen blijven van een typisch Friese sport. Kaatsen wordt gespeeld met een bal, even groot als een pingpongballetje, maar veel zwaarder en keihard. De bal wordt opgeslagen naar een vak, het perk. De tegenpartij slaat de bal terug. Op de plaats waar de bal terechtkomt, komt een blokje. De parturen wisselen van plaats. De andere partij slaat nu op. Bij de terugslag moet het blokje voorbijgeslagen worden. Dat lukt. 2 punten voor het partuur dat het blokje gepasseerd heeft. Ik ren uit Chocolaan, het Wimbledon van keertsen. En keertsen is een passie voor mij. Ik hoor net zo goed, maar ik heb altijd wel een soort kreun over Hots en Piet Jetsen en oren working class heroes. Ik werk hier bij Toomba, het antidiscriminatiebureau, en dat is ik een passie. En die 2 passies komen bij elkaar op de PC van 1942. En dat verhaal, daar geven we op ziek. En wat weer ten diepste nou de reden van deze in te strappen? En dat we steeds van mijn ziende heb ik dus altijd het keertsen volgen. Dus ik heb ze dus al goed kennen. Het keertsen, maar wie in een bepaalde keertsen, dat zoiets van ja, dat wie in mijn man. Ja, zeg Olivier. Zeg Olivier. Ja, net dat de beste wie, maar hij leek op Fausto Coppi en dat wie mijn idool, Fausto Coppi. De wielrenner in Italië. Ja. Maar ik ging natuurlijk meer idolen. Hiele de Haan,
Wat wie dat een prachtige sportman. Die roen over het veld. Het wie eigenlijk als een Fries hinder. Zo mooi roen die. En PC, wij gingen als jongens naar de PC daar. Ik genoot van die speech van meester Bielsma. Daar zijn ze enorm in. Oh, hij de allemaal weer te loon. Ik dacht, ga hem stil, ik wil naar hem luisteren. Dat pakt hij. Hij ging altijd waarom naar de harde Grieken. Hij schetste natuurlijk. Aan de wind, wat ik zei zo. Het beeld van die boer en die arbeider. Nou, op een PC had de boer en de arbeider hetzelfde plak. Dat woorde er maar even aan, dat zou hij dan. Hij nam je helemaal mee. Hij schetste grote 4 gezichten. En best het baarlijke dag, hè? Dat vond hij uit. Ja, best het baarlijke dag. En tussenische dag, hè? De Teesdies, na man die de latting, waar zit de PC, Teesdie wie een tussenische dag, hè? Tussenische dag. Bij het kerst heb ik een tussenische, no? Maar om tussenische, no? Die vergelijking maken hij. Ja. In 1240 begon de razzia's naar de Joden, hè? Die worden opgepakt. En hun bezittingen worden eigenlijk min en meer confiskeerd. En van de Duitsers vregen Bielsma om daar een rol in te spelen, om dat vers te lezen, zei ze dat het zeg maar net meer van hun wier. Dat moest natuurlijk keurig op papier. Juist, zoiets. En dat verdoonde het. En dat hebben ze hem oppakt. Elke vraag om eer van uit zijn keertsloopbaan uit te stollen, door oneer om de totaliteit van deze figuur. Als bouwer zul je wel dat dit rint een beetje op, hè, ja. En daar rint het wedel, het hek volgt de groenslag. Ja, zo. Dit is uw vermakken, jong. Dit is uw vermakken. Ja, zo maken. Zijn hij ze hier hong? Zetten wij er nog eens plat? Wat zei je? Maar wij denken het andere heen en hengie. Op de andere kant, hengie. Ja. Jij maakt ze steen. Ja. En deze man stien dus letterlijk en figuurlijk boedenspul. Dat heeft ze netfield. Dat heeft ze netfield, nee, zei je dat heeft ze netfield. Want? Nee. Die man die nam die dag ik vrij en die ging naar de PC daar. En ik denk net als die het bord viel, dat de mensen daar zitten en zij hier stien. Dat denk ik net. Nee. Weet je wat het kaartje kostte in 1930? Nee. Ik denk dat het kaartje 2 kwartjes kostte. Ja. Maar doet ik deze foto voor het eerst zie, ik denk dat dat het mij ongeveer huid denken doet. Ja. En ik vond het verschrikkelijk sneu. En dat is juist in huid staan op zijn favoriete sport en die had net hield om op het veld te komen. Dus ik vond het eerst heel sneu. En dan heb ik het letter webbezoeken. En misschien is dat dus wel gelijk, want de man is net sneu. Nee, ze net sneu. Er is net één die sneu shirt. Ze bent één aandacht verkeerd. Ja. En ik vind dat er een soort van strijdbaarheid al in die kop zit. Had ze schuld, zei hoe deze man, juist omdat ze hier zo stien, ben dit weer de echte liefhebbers. Had ze weer 15 doen, dus die had het nog als jongen wel mooi maken. Ja. En werd ik wel verteld dat hij als pissie moest, dan was dat toch levensgevaarlijk om dit plak te verliezen. Dus die pist niet ik. Dat verhaal, dat verhaal is bij van hier verteld door de notaris Sinclair. Ja. Jan de Groot is een van de jongste PC-koningen ooit en tegelijk de oudste die het nog lebt. Benijd wat u nou weet. In 42 keerst hij maar een volslijn Weidemer betoer. Want de keersten jou oer respectsprutsen, maar Klaas Kuken en maar Sjouke Helfrich. In 41. In 41. Ja. En oer respectsprutsen zijn jou meneer Kuken, zei Klaas Kuken. Want jullie doen 18 als ik het goed heb? Ja. Ja, correct 18. Ik ben 18 en hij weer 38. Ja. En Sjouke Helfrich wie ik. Nou. Ja, Sjouke ik net volle contact met hem. Nou. Kuken die dat meer. Ja. Maar ja, die man die sprutst mij wel aan. Ik kon praten, maar ik kon keer zeggen. Die in de holle, hoe het moest. Frans sloeg en ik sloeg ik. Alweer goede hand ervoor. En die bal die baste zo vol in mijn hand.
dat die vleep op feit het jager achterhen en dat wij in de slaag. Zo. Ja. Wat best en geluk is het, Frans. Ja, maar ik zou je staan er net. Nee. Ja. Hoe doe je er nou vol, Elke? Je steen er of je steen er net. Ja. En dat is wat jou bedoelde mij. Keertse kop. Ja, Maar de ja. kopkeertje. Ja. Ja, de hele koninkprijs interesseerde mij net zo Nee, goed. nee. Want ik ging leven net het al. En zo weer volgen die bedankte. Voor de tweede keer in Massen, voor de koning. En waarom interesseerde jou dat net, die koningsprijs? Omdat het net goed is. Hoe bedoel je? Nou, wie zal nou zeggen wie de koning wordt van dat betoord? Dan mag je al een goede kenner hebben. Maar die man die kan wel ingewijd die het alles boven slaat. Maar dat is de winnaar dan net van de PC, hè? Maar daar haast er ook een beetje bij. Ja. Maar ben je helemaal stiekem dat je jou had, net een beetje gerust dat je die koning van... Nee. Nee. Heel dan, ik ben nooit gerust geweest. Ik vond het heel gewoon. Toen ik een PC met keuken en jou gewoon. En we werden in een klaarkamer, toen werd iemand enthousiasme. Toen zag ik voortdurend, raap ik daar en hoor ik takken meer met volken en zitten naar de PC. En dat is net goed vallen. Ik laat er je uit bij verjoken. Maar die bruin is steenstijl waai. En nou toen, daarom zijn best eerst, dat kan ik maar opblijven. Maar ik koe toen alles. Maar dat kwam ik misschien. Ze keuken weer maar van, die woord was zich en nou. Hield, ja. Nou ja, dat weer toen vroeger ik zei. En die man die pikten er wat bij in die tijd. Dat hier nou eerst dan was hoe praat worden, maar dat wie even in het enthousiasme dat ik dat raap. Ik hier wel in de holle, hè. Om daar nou het muziek zijn volgend heen, van het dorp. Daar kun je goed zien hoe belangrijk het voor het dorp weer dat je hem keertsen en waaide voor Sint-Wurgen. Ja, maar dan moesten ze gaan, de hele bank die zit dan vol. Daar op een dik. Krijg voor het zand door. Daar zitten alle mensen te wachten en wij weer thuis gaan. Dan zie je die bank vol met waidemers en dan? Nou, dan even feliciteren nou. Monsieur Jorge, die bleef nooit staan. Dat is het punt. Jorke Jellema en dat wie geen dwarsman. Nee, als hij de langs reed, dan reed hij gewoon terug. Ja. Die kwam van de boerderij, die weer van de plaats. No? Dat kost niks meer worden, nee. Ik de mensen net. En ja, ik weet eerst goed wat dat betrof. Toen ik mij naar de band zoek, dat was in 40. Toen gingen we naar de plaats daar, want ik moest mee hun zien letten wat koeien. Maar daar kwam hij net op spuiten. Nee, ik volgde niet gewoon 30 jaar. En dan steeg ik achterin dat volk het opsloeg. En als Jark opsloeg, dan ging ik voorin. Ik ben in de kritisch. In 1941, toen wij voor het eerst meededen in met alle stedentocht. We deden maar in de wedstrijd. Wietse Schilsteren en Aardepier Koopmans nog. En Sietse en ik. Dan gingen we eerst naar Dokkum. Datum. In plaats van Datum. En wat weer het geval? Ik stier voor de lopenkap in de sneeuw. En ik zei, het wordt mij niks dat we een auto had. Maar in ieder geval, we hadden rot eten en toen kwamen we van Dokkum af. En dan met bij Bartel helemaal afslaan, hoor. Maar dat zat 4 weken dan net. En ik hier de gang er goed in. En ik weet, ik alleenig. Die hoorden we in het voortal hier. Dus ik voelde ze weer in, Helly. En dat weer batsen in. Ja, het weer het zuster. Toen vlucht me eens je schouder rond. Dat ik een slag in naar rondte. En toen koekte hij er mij net weer op. En toen bleek het later dat ik daar een kneuzingje had.
Linkerschouder. Ja, we krijgen dat linkerschouder natuurlijk. Nou, Sarine dan ook. Ja. En toen heb ik Sarine. Maar dat ging ze staren gewoon waar dat wat beter. Dat de prakticeert toen net over tegen heren. Maar wie ik net steken zou zeggen, maar als ik opsloeg en ik broekte me even in een heup aan, dan wordt het meer. En dan, ja, zo ben ik naar de PC gegaan, maar ik kom net meer, want ja, zou ik hoorde. Nee. En daarom verleden met ik samen zijn jaar oud. Ja. Als ik me verzetten kan, misschien nog eens een keer, maar dat zit er nog net in. Even voor het einde maakt Sietse de Groot zich van de kopgroep los en komt als eerste aan. Hij heeft de 200 kilometer afgelegd in 8 uur en 44 minuten. En verbetert daarmee ruim het record van 1933. Wie jou huid ik grutsk? Nee. Dat jou goed keersen kon. Nee, ook niet. Dat ziet ze, jouw broer, die pakte die Elfstedentocht, 42. Wie jou huid er ik grutsk op en zei die dat dan ik? Nee. Nee. Inwendig. Heb ik hem nooit doorgehad. Maar ja, wij... Jikke zei het inwendig. Hij wie het wel, misschien maar hij wel. had het nooit zijn. Misschien wel. Die foto wil zien. Wij dienen eigenlijk zwart mij. Want hij weer erop zien, nou we mij dienen. En waarom niet? Er was niks van verschijnen. Arbeid en heel tijd aan. Arbeid en heel tijd aan. Er was niks van verschijnen, hoor. Er bekeert jou niks aan eigen. En dan mag je toch schenken dat is een verschrikkelijke grutskis. Nou ja, hij weet wel blij mee. Maar hij weet net omdat nog een... Om een grote klok te hangen? Nee. En dan komen er wel en drinken ze voor ons zijn ze dan. Nou ja, dat ging mij er hierin en daar weer uit. En volk het naamt ik net. Dus, dat kon me net een spuit schelen. Maar dat was wel zijn. Ik ging nooit voort. En ook al voort weer. En ik weer er al en dan ben ik weer thuis. Ja. Ik ga nooit in de kroeg geweest. Waarom wie zat je in die drank? Nou, mooiheid. Die kreeg wat riekelijk? Nou, nee, mij niet. Ja. Dat kan ik net... nee, dat is voor mij alleen. We leven net in publiciteit. Nee. Maar daarom ben ik er wel gestapt. En ik had volhouden. En nooit een drep aan. Die PC van 42, hè? Er gewoon bordjes mooi verboden voor Joden. Daar zit een Duitser op de PC-tinten. Een ortscommandant. Hij die zit niet zo? Nee. Ik heb die gepraktikeerd. Ik heb nooit benauwd geweest of verdiend worden. Ik heb me er echt maar bemoeid. Ik ben net zo politiek gezindachtig. Ik ben wat meer als die zei zo vroeger altijd. Politiek en het was in bij mij nog nooit een botsing worden geweest. Dat zou er altijd in huis. Spietig dat Janne Groot net meer weet van die legendarische PC. Maar ja, het is zonder Hierlien, hè. Leo Vogels misschien. Hij sneuvelde ik het oranje geweld, maar pas in de finale. 42 hebben wij heel goed gekeerd van ons dwan. Wij eerst omloop dat wie dat juniorensportuur van wie we de boer dat keersten wij er als ik het goed heb. Klopt dat? Ik zit verkeerd te zien. Even zien wat nummer hier neem ik weer. Ja, Wiebe de Boer, Westerlaan en Van Sinderen. Toen keersten wij heel best. Nou, en een prijs en premie. Ja, toen was iets gebeurd. Uitkeerd. De put weer eruit, de fut weer eruit. Dat heb ik al zijn de eerste keer. Ik kreeg op zijde gelijk een bal van Jan Roornhuis. Ik dacht, een mooie bal. Ik dacht, die sla ik in de tribune. Ik sloeg finaal mis. En ik heb nooit dit eigenlijk nooit. En alle jaren, we hebben van beurten opslaan. We hebben van beurten om beurten hebben in het perk zien. Laat me voorin dan ik weer achter. En het woont net. Maar zij winnen ik 4 wat beter dan wij. Hè. Ik geloof dat ze 5, 6 eerste zien hebben de hele dag. Nou ja, en dus zij hingen het publiek maar door die oranje shirts. De eerste
omloop heen wij zijn eigen kleren aan, lange zwarte broek en een wit shirt. En die er dan aanbouwt, die mocht uitzieken uit die doos shirtjes. Nou, wij geen groen en zwart ook, of reed zwart. En Jan Roornus wist ook om, die klauwde in die doos om en daar vond hij onderin 3 oranje shirts. Kees Roersma die kon dat dan zo mooi voordragen. Die ging wel voor te spreken. Oranje wind, oranje wind. En ze gingen alles mooi. En ja, het was soms wel eens wat, ja, hoe zeg ik het, wat angstig. Want die artscommandant die zit op het tent. En ja, het wie in de Duitse bezetting, toen wie het nog in het begin gelukkig, 42, toen hingen we er nog net zo volle lijst van. Maar het toch wie het wat angstig, maar ja, zij wint 4 de best. Maar denk je dat het nou een protest van Rodenhuis West het? Oh, dat weet ik of dat het gewoon ging om het publiek ja, het publiek. Ik stel, hij stelt dat misschien ik wil in alleen maar Frans die hebben zelf. Maar Frans helverig. En dat wie wel wat een publieksman. Of zij winnen een prijs winnen petuur. En wij net. Wij winnen outsider. Wij winnen op lied dat we in het omloop winnen. En wij winnen heel verrukt dat we in de derde omloop winnen. Oh, ja. De prijs van de PC, had ik het gehoord, wie toen 90 gewonnen. Voor de eerste prijs. En de tweede prijs wie 60. En de derde en vierde 30. Dat wie toen soort. Vermogen. In oorlog hadden wij een arbeider met halve been. Die verdienen 15 goen in de week. Fantastisch nou dat die vogel zo grutsk is op zijn tweede prijs. En terjocht trouwens, want ze hier zelfs het hele stadion zien haar. Alleen die oranje man een keertje van een meter, dan kregen ze nog een groot applaus. Er weer zelfs in dit oranje boppen erop. Ik hier de kop van die ortscommandant in de PC-tenten was zien wollen. Een soort mensen hebben hem maar er weer een roegwaai 100.000 mensen. Het weer de PC van de vorige eeuw, zei men. Dat het toch indruk maken, zo je zeggen. Er moeten volle meer verhalen wezen. Herinner je je er nog wat van dat die man daar siert op dat? Ja, dat weet ik wel. Dat is een kerel in uniform, maar nou ja, de nodige onderscheidingstekens en zo. En ik denk dat de mensen, ik weet niet meer wie het in de PC-commissie zitten doen, dat die dat ik net leuk vond. Want hij kwam volgens mij heel onverwacht. Ze hadden hem net verwachten. Maar hij kwam er gewoon een seconde net weken in natuurlijk. Ik kan me wel herinneren dus dat die knapen dus met het oranje shirt het veld opkwamen. Toen ging er een gejuich op en klappen en dit en dat. Maar ik zou net dat ze goed voelde bij die hartscommandant. Maar ze had dat een boert gehad om het veld op te komen in oranje shirt. Dat krantje heb ik voel van die PC, met en lezen ook. En Frans zei, terug uw jeugdige overmoed hebben wij dat oranje shirtje aan die, want wij gingen er geen erg altijd wat op. Ja, ze wisten het misschien wel, maar die militairen of die Duitsers die daar zitten, dat zijn huid die weer leel kwam. Want ze gingen hun helemaal er wat maar op hals kennen. Ja. Maar dat is net bad. Ja, nee, dat weer een rare tijd. Dat ik kreeg, maar ja, dat keert ze weer op voetbal. Maar je bent altijd bang dat er een rasje gebeuren zou. Dat ze niet een keer kwamen om al die jongelui om die te pakken te krijgen. Het publiek hier goed terug wat er... Ja, zeker. Ja. Maar er zit natuurlijk wel enkele NSB'ers tussen. Ja. Dat krijg je. Ja. Die zitten er ook tussen. Ja. Het is net alweer Nederlands gezind bij wijze van spreken. Nee. Nou, dat vind ik succes minder gewaagd. Bijvoorbeeld, of wat ze dat in 44 doen, dan had het op een kop verkeerd komen. En dit werd toen nog tolereerd en zo. Maar ik vond het wel een geweldige stunt. Hè? Alhoewel die shirtjes die lagen in een doos. En deze lijkt toevallig wel onderin, die oranje shirts. Maar die hebben er wel uitgehaald. Zo heb ik dus 42 beleven. En ik weet zelf net niet eens maar wie ik eerst hebben doen. Misschien. Ja, hebben we de listen voor, hè? Ja. Zullen we er een bij pakken? Dat kan wel wezen, maar Jelle Stelling wezen, dat kan ik wel wezen.
Jelle Sterren, Vogels, Jan Verwer daar. Jochentje 42, mooi. Kooistra van Dokkum, S. Kooistra. Sietse Kooistra? Ja, staat hier. Dat is Belsen. En maar Hiele de Haan van Holvert. Net op PC. Jochentje 42. Ken we eens, ja? Ik miste al een keer dat ik dacht, nou, ik weet net maar wie ik toekeerd heb. Maar wat wie het nou? Strategie om de gunst van het publiek, jeugdige overmoed of een bewust politieke actie? Het Keertsmuseum had tussen weken de dagboeken van Jan Rodenhuis kregen. Misschien jouwen die uitsluitsel en dat zou fantastisch wezen. We hebben minder haast en dat heeft een speciale reden. Krijgt als vorig jaar willen we in oranje shirts keertsen. Die hebben we voor de wedstrijd al uit de kist te hellen. Kennelijk maar de bedoeling van de PC-commissie om het gebruik ervan uit te sluiten, wien ze onder wat lagen papier verstoppen. We loeken ze dus om. Er komt bericht van het veld. Er wordt op u wachten. Maar wij wachten op een tweede signaal. En dan de opkomst. Uit de hoeken van het veld. Alle draaien tegelijk. Krijgt als vorig hier wordt het deer stil. En dan gaan er mensen staan. Het blijft stil. Meerdere volg je. En dan applaus. Het wordt een duidelijke demonstratie. Terug us wie het een bewuste handeling wist. En het resultaat is zo overweldigend dat er nou voor u een extra hindernis op een waai naar de ONC gelooid. We moeten nou winnen. En zo denkt het publiek er kennelijk ook over. We binnen meer als de Keertsers Jan, Feiten en Frans. We binnen demonstranten worden tegen de bezetter en vertien stiepen, morele stiepen. En die krijgen we ik, volop. Elke positieve handeling van uw kant wordt met applaus en joegij begroeten. En een enkeling dreigt het wat al te enthousiast te worden maar zien, hup, oranje! We worden toch de tweede omloop droegen en beantwoord je maar je spul aan alle verwachtings. In het skoft komt Hoyt, helemaal zenuwachtig. Hij smeekt het haast. Toch die truien uit, dit kan net langer. Toch dat is net zo stom als die Duitsers op het tinten. We krijgen meer waarschuwings, ook van de zijde van de PC. Jeugdige oermoed, de held uit hing je wollen? Misschien is die onderstreender, maar er is geen waai waarom. Stel, we winnen in de tweede omloop maar een oorshirt opkomen. Dat we voor alles ondraaglijk wist. Waar we hier in zelfs respect aan bleun? We gaan er dus terug. Als je er nou op waarom joggen, wat vind je ervan dat die PC van Jontje 42 gewoon teruggegaan is? Nou, die net matten. Ik vind net dat matten. Ja, dat zou je dan achteraf. Hè. Maar er gebeurde zoveel in die tijd al. Maar mensen die oppakt waren, niet verzet en weet ik wat. Dat je in doel zei, matten, nou, verkeerd ze net. Op 30 april 1943 ging er een telegram naar het Keersboom. Dus ik even citeren wat er in de telegram stond. Dat er maatregelen dienen te worden genomen dat er geen geldprijzen bij kaatswedstrijden worden uitgeloofd. Nou, dat weer zelfs heel ingrijpend. Dat nou krijgt, ik zou haast zeggen, het hart van het keertsen, te weten de geldprijzen, dat er uitsnijd waren. En het Keersboom kwam al gauw bij elkaar, want ze zeggen dat als een ruw ingrijpen in de kaatsport. Er is over en zonder ons beslist. Men heeft niet de moeite genomen te trachten inzicht te krijgen in het zielenleven van het Friese volk. Dat zich wel laat buigen, maar niet breken. In 1943 en 1944 waren alle keertswedstrijden deadline. Toch een moeilijk besluit, het zijn de Duitsers, want er waren net volle sportbesturen die dat dienen. Ik ben benieuwd hoe de keertsvrouw er doet bijlui. Voor het vervoer van jodenpatiënten uit het geneeskundige sticht de Franeker en de Borniekliniek de Leeuwen naar Westerbork, Drenthe, godverdorie, nee, dit vind ik verschrikkelijk.